op Hilarides dit nice, maar er mist ook nog in, hè, van je verhaal. Ja, Hendrik Elings dus, die was verhinderd, maar dit is de geest van Hendrik. Even voor de mensen die de radio horen, hij liet nou het lijkt een aquarel. Wat is het olieverf aquarel? Ja, dit is een olieverfschilderij, hoor, zeker. Mooi, ik fantaseerde maar even bij een mooie horizon, prachtig mooi, het wierp een veld. Ja, veld, wat is het, zee? Je voelt kruis toch hierbij, Willem? Nou, mooi, een whiskietje erbij en een peukje en dan op een zeedik een beetje vooruit staren. Ja, nou dat is, zo moet het ook eigenlijk, ja. Een beetje van een vaststelling, vertel. Ja, 22 april, toevallig tungel ik met vangrail, dus ik vrees het ergste. Zitten wij in een korenbeurs in Franeker, dus het biedt een ander niet. We doen ook iets heel wat anders. En ja, het kost bij ons ook geld, dus maar goed. 22 april ben wij in een korenbeurs in Franeker met een voorstelling, theatervoorstelling, maar wel zeggen. Waarbij muziek, poëzie en beeldende kunst een centrale rol spelen. Saxofonist Hans Wijnbergen is erbij. Nou, Hendrik en ik dus. En er is nog een koor, een tiental dames van 1000 Trin. Okay. Hartstikke leuk. En we hebben niet te vergeten Henk Bleker, die het beelden verzorgt. Foto's en beelden die worden, want het is ook een filmzaal, heel groot. Achter, 6x4 groot filmscherm worden die beelden en film projecteerd. En ook een live video, want dat is eigenlijk de hoofdkern van het hele gebeuren. Dan maakt Hendrik een schilderij op een glazen plaat. Dus dan kun je doorheen kijken. Zie je hem zo erachter staan. En dat wordt dan weer projecteerd, dus live stream, op het grote scherm. Wat is het verhaal wat je probeert te vertellen? Nou, het verhaal is eigenlijk gewoon stemt slik. En dan vraagt iedereen altijd, wat is dat dan? Ja, het stemmen van het slik, dat kind van die stemming wezen. Gewoon het stemmen van die eigen stemming. Door op een CD te zitten. Maar natuurlijk is het gewoon een gevoel oproepen van in ons geval van met de Beeldse taal en met de beeldende kunst. Een lekker gevoel bij het beeld uiteindelijk. Maar er zit ook wel wat blues in, wat boogie en van alles en wel wat. Ja. Je kent ook gewoon natuurlijk al, maar in deze bezetting, zeg maar, met Hans, Henk Bleker, de kunstenaar en Dodan. Voor het eerst, zei je iets door? Nou, met Hans spelen we al dik 6 jaar. Met z'n drieën regelmatig doet Hans met. Maar met Henk is nee. En ja, dat is wel heel bijzonder. Dat is denk ik ook het bijzondere uiteindelijk van deze voorstelling. Dat het is een multimedia verhaal met allerlei verschillende disciplines die het hier bijna aan de komen. En Henk is een goede maat van Hendrik Elings. Dus ja, zodoende ben je wel bijna aan de kom. Mooi man. Komende maand ben je de gast bij collega Gurbe Douwstra. Dan krijgen we dan wat meer live te jaren. Maar de saxofoon mee, doe hast die stem bij die. Zullen we nog even iets jaren litten? Ja, hartstikke leuk. Zullen we dan even naar de hoeken van de studio herinneren? Want ik loop er sterk graag wat dwaanworst. Hans Wijnberg in ieder geval met de saxofoonkleer. Doe je die ook, dan krijg je een microfoon van mij. Een introotje, dat kan ik gewoon even zo. Wij joegen op verzanten, hazen, oinen en patriezen. Laat op een overdag gingen wij het veld in. Want het schemerwaar luiden wij in een sloots waal. Op een dag joegen wij ergens dat ik niet wegkwam. Ik was driever. Naast me vloog een oin uit de rijden. En de beste skutter scoort met 1 zwaai van een loop. Er waren een soort scoorten. Bij 1 zaten we na. Ik kreeg een stuk roggebrood met rookt spek. De jagers rookten en een vrouw vulde romers. In een schuurreet waren hazen met de achterpoten aan bindbon. Voordat ze strupt worden, hongen ze
Een hutsie met een kop. Omdel. De skutkleur vacht. Geef. Bloed. Aan een snuit. Een liuterkrant. Op het beton. Fantastisch. Hey Jaap, Hilarides en Hans Wijnbergen. Jongens, 22 april dus. Korenbus, Frencher, dan dit de hele Janne met blues, van alles er toch in. Ja. Dat was hartstikke leuk hoor. Ja, dat wordt zeker een feestje voor ons. Ja, hartstikke leuk. Ja.